Schiet eens op Peter. Waar is Peter? De achterom bij Korteweg. Zie je hem? Hij is misschien binnen bij Korteweg met het pistool van Ploeg. Oh mijn god. Ze ruikt naar zweet, maar tegelijk naar iets anders, iets zoetigs. Ik speelde de vrouw die Anton ontmoet in de cel nadat de aanslag is gepleegd voor zijn huis. Wordt hij in een cel gegooid en daar ontmoet hij een vrouw. En die ontmoeting maakt indruk op hem. En later in zijn leven komt hij een vrouw tegen waar hij mee gaat trouwen, waar hij zijn leven mee gaat delen. En aan het einde van het boek en ook van het stuk ontdekt hij dat die vrouw hem heel veel doet denken aan de vrouw uit de cel. Je hebt ook diverse dingen voor tv gedaan. Mm-hmm. Wat vind je leuker om te doen? Dat is heel moeilijk te zeggen. Het is allebei heel erg leuk. Ja, Dag, Lisette Blauw, recherche. Bent u mevrouw Koningsbergen? ja. Mag ik even binnenkomen om iets te vragen? Wat is er dan? Het gaat over meneer Peer Lohman. Kent u die? Ja, die ken ik heel goed. Dus moet Peer op de een of andere manier iets met Jasmin hebben uitgehaald. Ja, jij was er toch bij? Heeft Peer Sander soms geholpen? Kan niet. Bestaat niet. Wat is er in Jezusnaam gebeurd die avond? Ja, ik geloof wel dat ik dit mooier vind om te doen. Theater. Ja. Luister. Ze zullen jou misschien van alles wijs proberen te maken, maar je moet nooit vergeten dat het de moffen zijn die jullie huis in brand hebben gestoken. Niet iemand anders. Dat weet ik toch, dat heb ik toch zelf gezien? Jawel, maar dat hebben ze gedaan omdat die Hufter is geliquideerd. En ze zullen dus zeggen dat het de schuld is van het verzet. Die Duitsers die zullen zeggen dat die verzetsmensen wisten dat er dan zulke dingen zouden gaan gebeuren. En dat het dus de schuld is van het verzet. Maar als dat zo is, dan is toch nooit iemand schuldig? Ach, jongen. En hoe is het om met iemand als Victor samen te spelen? Ja, leuk. Ja, heel inspirerend. Het is natuurlijk een ontzettend gepassioneerde acteur. Dus ja, dat is wel interessant. Het is wel leuk om een beetje af te kijken. Ja, ja. Kan hij nog een beetje dansen? Nou, in het begin helemaal niet. Ik trouwens zelf ook niet. Echt, dat ging verschrikkelijk slecht. Dat was echt rampzalig. We stonden de hele tijd op elkaar stenen en zo. En dat was echt... Ursel zat ook echt soms zo... Oh, afschuwelijk. Maar het is goed gekomen, ja. Het is gewoon ook eventjes wennen aan elkaar. Nu is er al een boek en een film van de aanslag. Wat voegt dit theaterstuk nog toe aan het verhaal? Nou, het theater is natuurlijk totaal anders dan de film en ook totaal anders dan het boek. Kijk, een boek lees je en dan heb je je eigen beelden. Bij de film wordt iedereen ingevuld en hier zit je erbij. Dus je kijkt naar mensen, echte mensen, en je voelt met hun mee. En dat is het verhaal blijft wel hetzelfde. Maar het krijgt een totaal andere dimensie en het doet ook iets anders met je, denk ik. En waarom hebben jullie precies voor Marjolein gekozen? En Marjolein heeft auditie gedaan. En dat deed ze heel goed. En ze ze paste heel mooi in wat ik ermee wilde. En goed bij Victor. Want ze heeft auditie gedaan met Victor. En dan kijk je hoe die twee mensen bij elkaar, of dat werkt. En ze moesten ook dansen met elkaar. Dus je kan niet een heel klein meisje nemen, maar ook niet een heel groot meisje. En dat moet toch een soort vrouw zijn die hij voelt in die cel waar hij terechtkomt. En dat is de herinnering. Hè? Ze ruikt naar zweet en naar iets zoetigs. En daarom heb ik Marjolein gekozen. Die kwam daar als beste uit. Hoe ben je vanuit Friesland hier terechtgekomen?
Ja, nou, ik ben natuurlijk opgegroeid in Gautum. Maar goed, ik wilde naar de toneelschool. Maar dat heb je niet helaas niet in Friesland. Misschien komt het nog, ik weet het niet. Dus toen ben ik naar Arnhem gegaan, daar heb ik de toneelschool gedaan. En ja, daarna, dan is toch het meeste werk in de Randstad. Dus toen ben ik naar Amsterdam verhuisd. En daar heb ik meestal ook gewerkt. Maar goed, ik ga nog wekelijks terug hoor. Naar mijn ouders en al mijn familie die woont er nog. En elke keer als ik die Afsluitdijk weer overga, dan denk ik, thuis, heerlijk. Ja, nog steeds. Ja. Morgen gaat de aanslag in première in Haarlem. En op 28 februari kan jou het stuk zien in de Harmonie in Ljouwert.